Dat kunnen we misschien het best duidelijk maken door een aantal zaken uit het dagelijks leven in beeld te brengen. De gedeputeerde die ruimtelijke ordening in zijn portefeuille heeft, werkt samen met de provinciale planologische dienst aan het streekplan Friesland. Dit streekplan moet fungeren als basis voor de ruimtelijke ontwikkeling van de provincie. Alle daarvoor benodigde overzichtskaarten worden ontworpen in deze tekenkamer. Op deze kaart uit 1850 is goed te zien dat Friesland van oudsher een agrarische en natuurrijke provincie is. In minder dan 150 jaar is het landschapsbeeld drastisch veranderd. Nu wonen, werken en leven in Friesland 570.000 mensen. Een goede inrichting van woongebieden is een van de problemen van ruimtelijke ordening waarmee de gedeputeerde te maken krijgt. Met de uitbreiding van grote plaatsen in Friesland enerzijds en vernieuwing in kleinere plaatsen anderzijds, wordt gestreefd naar een evenwichtig patroon van steden en dorpen. Waarbij verantwoorde aansluiting van nieuwbouw bij de oorspronkelijke situatie nog weer een punt apart is. Een ander belangrijk onderwerp uit een van de portefeuilles is agrarische zaken. Om een redelijk inkomen uit de productie voor de boer te garanderen, is intensivering van de landbouw en veehouderij noodzakelijk. Dat kan door landbouwmechanisatie. De ontwikkeling daarvan wordt weer versterkt door de ruilverkaveling. Maar met het geven van een te grote prioriteit daaraan kunnen andere elementen van het landschap in gevaar komen. Zoals cultuur, historisch belangrijke verkavelingen en bijvoorbeeld de pingo's of dobben, de door natuurlijke oorzaak ontstane waterplassen. Of de vogelreservaten en weidevogelgebieden. En de zo typerende elzensingels. Kortom, al dat Friesk-eigene dat we niet graag uit de provincie zien verdwijnen. Daarom wordt gezocht naar een goede balans tussen de belangen van agrarische zaken en natuur- en landschapszorg. Bestuurlijk wikken en wegen dus. Datzelfde geldt ook voor de gedeputeerde die het onderwerp recreatie in zijn portefeuille weet. Een toenemend aantal recreanten bevolkt onze Friese wateren, wat onder andere bij sommige knelpunten een ongehoorde drukte met lange wachttijden tot gevolg kan hebben. Afremming van de verblijfsrecreatie ten gunste van de eigen bevolking is mogelijk gewenst. Maar hoe doe je dat? Ook het antwoord daarop is mede aan het provinciaal bestuur. Over water gesproken. Weinig Friese burgers realiseren zich dat het overgrote deel van hun provincie beneden de zeespiegel ligt. De provinciale overheid kent dan ook een voortdurende zorg voor de zeedijken. Gewaarschuwd door de watersnoodramp van 1953 werd besloten de dijken op te hogen tot deltanorm. Dat is 9 meter boven NAP. Bij Holwert is het verschil tussen oude en nieuwe situatie nog lang te zien geweest. En dan zijn er de sluizen waarmee de waterstand in de Friese vaarten, kanalen, sloten, meren en plassen op peil wordt gehouden. Boezembeheer heet dat. Kunnen de grote sluizen het werk niet meer aan, dan pompt het JL Hooglandgemaal het overtollige vocht in het IJsselmeer. Tegenwoordig zal er ook geen boerderij in het Friese land meer door het water verrast worden wanneer we te maken krijgen met een al te natte zomer of herfst. Maar met zo'n 570.000 inwoners maken we in Friesland ook heel wat water vuil. Het provinciaal bestuur is belast met de zuivering van het riool- en afvalwater dat komt van woningen en industrieën. Een aspect van de milieuhygiëne waaraan de laatste tientallen jaren veel aandacht moest worden besteed. Het zuiveringsproces vindt plaats in een rioolwaterzuiveringsinstallatie waarvan er vele in de provincie gebouwd zijn. Na gezuiverd te zijn, kan het water weer voor 90% schoon terugvloeien in de Friese boezem. Milieuhygiëne en volksgezondheid zijn begrippen die nauw met elkaar verbonden zijn. Niet alleen het water moet aan bepaalde eisen voldoen. De kwaliteit van de melk bijvoorbeeld is ook onderworpen aan een strenge controle.
Dat gebeurt door de Provinciale Keuringsdienst van Waren, die de regelmatig genomen monsters in haar laboratorium op diverse zaken onderzoekt. Maar de taak van de provinciale overheid gaat verder. Zij houdt toezicht op de hygiëne, samenstelling en kwaliteit van nagenoeg alle eet- en drinkwaren die de Friese burger zoal nuttigt. Daartoe brengen de keurmeesters de door hen in ziekenhuiskeukens, supermarkts, bakkerijen, restaurants, groenteveilingen en andere bedrijven genomen monsters, eveneens voor onderzoek naar het laboratorium van de Keuringsdienst van Waren in Leeuwarden. Toneel, cabaret, dans, zang en literatuur. Friesland heeft haar eigen taal en cultuur. We hebben dus ze praten met elkaar over plan A en plan D. Op de basisscholen wordt de jeugd daarmee geconfronteerd middels de verplichte les in het Fries. De kust in het noorden van Friesland. We zullen nog met elkaar een verhaaltje lezen van Wetter Talon en dan zal Anneke daarmee beginnen. Van Wetter Talon. Friesland is een wetterland. Dat betekent dat een hele provincie een grote wetter is. Ja, wacht maar even Anneke, dan zullen we daar even maar over. De bodem van Friesland en de ondernemingslust van de Friezen hebben de economische structuur van dit gewest bepaald. Nog steeds bewerkt de boer zijn land, nog steeds is de koe het symbool van de Friese welvaart. De stichter van deze boerderij was Rijn Sjoerds Minema in 1834. Het specifieke verschil van een boer van vroeger en nu, dat is wel dat een boer van vroeger, die was echt boer, die was ook heerser op zijn boerderij. Die had minstens een arbeider, vaak nog een losse arbeider en een knecht, daar hij de hele dag wat op kon vloeken. Een kleine knecht dan. De vrouw die had een dienstbode. En vaak ook nog er een bij. Er was dus personeel voor het werk en hij was heerser op zijn boerderij. Vroeger werd op zo'n bedrijf van een 24 hectare werden een 30 koeien gemolken. Tegenwoordig melken wij op 24 hectare 60 koeien. Met die verstande dat ik het ook nog alleen doe. Ik ben dus boer, knecht en van alles moet ik zijn. Deze boer van tegenwoordig die heeft dus noodzakelijk moeten mechaniseren om bij te blijven. Vroeger was het dus zo dat iedere koe met de hand gemolken werd. Die werd dus ook persoonlijk aangesproken door de boer. Tegenwoordig gaan ze door de machine. De romantiek die is dus helemaal weggegaan. Jammer, maar onvermijdelijk. Want romantiek brengt geen brood op de plank. Een economische bedrijfsvoering vraagt zakelijkheid. De resultaten: 350.000 melkkoeien in Friesland produceren jaarlijks een hoeveelheid van 1700 miljoen kilo melk. Dat is, anders gezegd, 19.000 tankwagens vol. Van deze zee van melk wordt 2/3 voor de kaasindustrie gebruikt. Het andere, resterende 1/3 deel, wordt verwerkt tot consumptiemelk, boter en andere zuivelproducten. Schaalvergroting, mechanisatie en specialisatie hebben de Friese zuivelindustrie in de laatste kwart-eeuw ingrijpend veranderd. De Friese streven ernaar steeds hoger en steeds verder te komen. Voor hun bestaat Friesland al lang niet meer uit traditie en folklore alleen. Ze hebben zich aan te passen aan de nieuwe maatschappelijke ontwikkelingen.
steeds meer natuurschoon moest verdwijnen. Wat zegt een Friese bouwondernemer ervan? Als bouwer hebben wij in de eerste plaats een bedrijf. Dat bedrijf, dat vraagt één ding in de eerste plaats, dat is continuïteit. Die continuïteit, dat betekent dat we opdracht moeten hebben en dat we ook nog een beetje winst moeten maken. Zelfs al zou ik een opdracht hebben die me als Fries in het hele landschap tegenstond, dan zou ik hem als bedrijf waarschijnlijk toch bouwen. Dat is duidelijk een stukje frustratie wat daarin zit. Een nieuwe tak van sport is het watlopen. Dat watlopen door dit unieke natuurgebied te Wadden kan alleen onder deskundige leiding gedaan worden. Tenminste als men te voet naar de eilanden wil. Tienduizenden andere toeristen doen dit op een veilige manier. Zij hebben ervoor gezorgd dat er een ontwikkeling plaats heeft gehad op deze eilanden, die heeft geleid tot een grote welstand onder de bevolking.